het is gewoon een geweldige ervaring om te doen. En het is iets wat je gewoon... Zoiets zou je nooit meemaken als je in Nederland zou blijven. En het was heel leuk om juist in die zakelijke wereld terecht te komen. En dat uit te proberen eigenlijk. Ik ben Sanne en ik studeer sociaal-juridische dienstverlening. Ik ben nu laatstejaars. En vorig jaar heb ik stage gelopen in Nieuw-Zeeland voor 5 maanden. In Holland had een studiebeurs, een international studiebeurs. Daar was ik eigenlijk gewoon gaan kijken. En toen zag ik allemaal van die kraampjes staan die bemiddelingsbedrijven zijn. En daar viel mijn oog op Nieuw-Zeeland. Vooral voor het landschap, super mooi en ik wil graag gewoon ver weg gaan. En toen ik hoorde dat in Holland de mogelijkheid wat had met die beurs, was het ineens ook veel makkelijker mogelijk. Ik heb in Nieuw-Zeeland bij een advocatenbureau stage gelopen. Dat bureau was gespecialiseerd op immigratierecht. Dus ik wilde graag wel wat meer die zakelijke kant, maar niet echt die corporate kant. Dus dat vond ik wel heel erg leuk daar. En ik heb me vooral bezig gehouden met visumaanvragen regelen. En ook bijvoorbeeld de gespreksvoering met de cliënten. Voor mij meer de mogelijkheid geopend om ook in het buitenland te kunnen werken. Voorheen was dat voor mij niet echt een mogelijkheid. Ik stond er niet echt voor open eigenlijk. Maar nu wel, dus het is opent meer een internationaal netwerk op zich. En het geeft ook meer motivatie om af te studeren en het werkveld echt in te gaan. Het lijkt een hele grote stap, maar het valt heel erg mee. De dingen die je van tevoren moet regelen zijn eigenlijk zo gebeurd. En het is sowieso de moeite waard. Het is gewoon... Een ervaring die je nooit meer zal vergeten en je leert er superveel van. Juist ook door de beurs die in Holland aanbiedt, is het eigenlijk helemaal niet zo onmogelijk als je zelf zou denken. Ik zou vooral willen zeggen, doe het vooral.